Laatst vertelde een vriendin van mij over de mobiel bankieren app. En ze had geld van mij geleend. En vervolgens staat ze met zijn mobieltje zo. En ik denk, wat doet ze nou? En daar had ze eigenlijk gelijk het geld overgemaakt. En toen dacht ik, hé, dat is handig. Dus ik heb hem gelijk gedownload. Ik vind het echt gek. Want het is gewoon net het moment dat je daaraan denkt. En dat het gewoon makkelijk is als je een keer niet een computer in de buurt hebt. Dus bijvoorbeeld in de stad of als je in de kroeg staat ergens. Ik denk voornamelijk aan het einde van de maand dat je veel vaker even moet checken of het al gestort is. Hebben mijn ouders al geld gestort? Is de studio binnen? En aan het begin van de maand dan weet je wel dat het er staat. Hallo, leuk dat je kijkt naar Spang, het nieuwe programma voor jongeren op Pelemaas TV. Onze eerste uitzending zit al meteen bomvol met onder andere de stunt van de examenklasse van het Rijland College. En ons maandelijkse terugkerende item, het mandje van. Dat is voor straks. Nu eerst dit. Vroeger waren het briezers, daarna werd het wijn. Om een beetje mee te kunnen praten in het Venrijse uitgaansleven moet je precies weten welke drankjes de bom zijn. En daarom zijn onze meiden wel benieuwd naar wat nu de tops en flops zijn in het stappend Venrij. Als het goed is staan onze verslaggeefsters nu bij het podium. Teuntje, klopt dat? Hoi Kelly, ja dat klopt. De rest zit al binnen en ik ga er gauw achteraan. Wat wordt er hier onder de meisjes vooral gedronken? De meiden drinken vooral rosébier. En wat drinken de jongens vooral? Gelukkig gewoon bier. En stel ik wil een avondje niet dronken worden, wat kan ik dan het beste drinken? En wat we hier redelijk veel verkopen is fristie, en dan gek, en cola. En wat kan er nu totaal, echt totaal niet meer? Ja, de briezer, die is echt weg. Dus de briezersletjes bestaan niet meer? Nee, die drinken geen briezer meer. Wat denk je dan dat ze tegenwoordig drinken? Ja, die zit aan de WKD. En stel ik wil een shotje, welke worden hier het meeste verkocht? En wat we hier doen, we maken hier het shotje podium elke week. Voor een half muntje kun je een shotje kopen en daar zit elke week weer een verrassing in en dat verkoopt aardig. Hey meiden, dat ziet er allemaal heel gezellig uit. Maar misschien zijn er in de rest van Venray wel hele andere drankjes hot. Je hebt gelijk Kelly, we gaan meteen door naar de koets. I got on the phone and called the girl, I got on the phone and called the girl. Nee, na na na. Nee, na na na. In my high heel shoes and fancy pants, and my heel shoes and fancy pants. Nee, na na na. Nee, na na na. Oh, nee, na na na. Nee, na na na. Na na na. I got on the phone and called the girl, said on the phone and called the girl, said nee, na na na. Nee, na na na. In my heel shoes and fancy pants, and my heel shoes and fancy pants. Nou, welke drankjes worden hier meestal gedronken door de dames? Dat zijn sterke dranken zoals hierachter, maar ook gekoelde uit de koelkast. Gemixt met een frisdrank of met een Red Bull. Dat zijn toch wel de meest gedronken drankjes van de dames. En daarin in de mixdranken is de rest met 7-Up misschien wel een van de populairste op dit moment. Ja, Raketje gaat ook wel, dat is blueberry met sinaas. Oké, en door de heren? De heren drinken over het algemeen bier. Gewoon bier uit de tap. En de Corona en de Desperados zijn ook erg in trek tegenwoordig. Ja. En bij de shotjes, wat is nou helemaal populair? We hebben een borrelkaart, noemen we dat. Dat zijn geen bitterbal en zo, maar dat zijn de shotjes.
Daar staan een aantal shotjes op, daar kun je er eentje uit kiezen. En daarvan is op dit moment de appeltaart, dat is al een heel tijdje heel erg populair. En de saus is het laatste tijdje is het al heel erg in opkomst. Welke drankjes kunnen echt niet meer? Daarvan is natuurlijk de grootste bekendste de Briezers. Die hebben we al een paar jaar niet meer. Dat is een enorme hype geweest, met vrachtwagens tegelijk ingekocht. Maar tegenwoordig wordt er niet meer naar gevraagd. Zoals jullie kunnen zien zijn de jongeren in Venray nog vrij traditioneel op het gebied van drankjes. De jongens blijven vooral bij bier en de meiden gaan toch vaak voor rosébier of voor de mixdrankjes. Dus we gaan nu terug naar de studio. Bedankt meiden. Het hoogtepunt van het jaar voor examenkandidaten op het Rijland College is natuurlijk de stunt. Eigenlijk is dit de enige dag in het jaar dat jongeren niet willen spijbelen. Spang nam een kijkje bij de stunt. Zit je hier als jezelf of ben je wel echt verkleed? Ik ben gewoon verkleed. Schuilt er in jou ook een echte nerd? Ja, toch wel denk ik wel op de VWO 6 hè. Kan jij eigenlijk ook wel aan je zien dat je een nerd bent? Schuilt er in jou een echte nerd? Ja, op zich wel. Kun je ook wel zien aan je pleister? Hoezo pleister? Drummer van de band, daar gaat Loesje met dat leuke bloesje. Loesje vindt de drummer toch zo'n echte leuke vent. Voor de drummer speelt een break. Hoe ziet jouw ideale nerd eruit? Zoals ik, denk ik. Alleen dan met bril op, maar daar is nou te warm voor. En een mannelijke nerd? Een mannelijke nerd. Met een hele opgetrokken broek. Je hoeveelste biertje is dit voor vandaag? De derde volgens mij. De derde of zo, ja. Smaakt het goed? Ja. Hoeveel denk je dat er nog zullen komen? Paar. Stuk of 5. Oh, het valt nog wel mee. Ja, precies. Ja. Ja, je moet ze niet te veel drinken, anders gaan je hersencellen kapot. Loesje is het meisje van de drummer van de band. Daar gaat Loesje met dat leuke bloesje. Loesje vindt de drummer toch zo'n echte leuke vent. Hey, mag ik even inbreken? Wat vinden de leraren er eigenlijk van? Ja leraren, wat vinden jullie eigenlijk van de stunt? Op zich vind ik een stunt een ontzettend goede activiteit om het jaar dat je met je 2 jaar dat je met de leerlingen hebt samengewerkt, om dat goed af te sluiten. Het is jammer dat er altijd bij elke stunt mensen zijn die te veel drinken en dan rotzooi gaan veroorzaken. En daar is de school bang voor. Daar gaat Loesje met dat leuke bloesje. Loesje vindt de drummer toch zo'n echte leuke vent. En hoe is het vandaag hier? Ja, heel gezellig. Ja, het was allemaal heel leuk georganiseerd. Ja, dat is echt heel leuk. Ja, het was super gezellig. Wij blijven hier nog even doorfeesten, want het is hier erg gezellig. Terug naar jou, Kelly. Pinnen in de kerkdorpen van Venray, dat kan niet overal. Hoe komen we in de dorpen zonder pinautomaat aan contant geld? Daniel ging naar Kasterij en Blitterswijk om uit te vinden hoe jongeren daar omgaan met dit gebrek. Geld opnemen om een biertje te drinken in je dorp. Het kan niet in Blitterswijk en Kasterij. Beide dorpen hebben een kroeg, maar geen pinautomaat. Hoe betaalt de jeugd hier? Contant. Ja, dan moet je toch wel contant op de hand hebben. Contant. Iedereen heeft zijn eigen manier om aan contant geld te komen. Dan moet ik fietsen naar een ander dorp om te gaan pinnen. Of je gaat even met de auto naar Oerlo toe. In het dorp niet, moet ik altijd een wandse fietsen. Wat vinden zij hiervan? Nou, ik heb het zelf niet echt als een gebrek ervaren. Het is meestal gewoon met het uitgaan. Als je in Horst of Venray bent of in Nijmegen, dan pin je daar wel, want er zijn er genoeg. En dan, of je krijgt het een keer met oppassen. Maar ik heb er zelf niet zo'n probleem mee. Ja. Op zich is het wel irritant, dus zeker niet fijn. Het zal wel handig zijn als het er was. In de kroeg kan het dan nog wel opgelost worden met dat je het op een bierveldje schrijft. Dat is toch gewoon een beetje sociale controle van ons kent ons en dat komt wel goed. Maar ja, meestal als je dan uitgaat, dan ga je toch naar Horst of Venray, dus daar heb je pinautomaten zat. Stimuleert de Rabobank lokale ondernemers om over te stappen op een pinautomaat? Als je bedoelt een pinautomaat in de vorm van een geldautomaat, dat niet direct.
wat van ons wel heel goed zou zijn, dat is dat ze zeg maar, pinnen met pincodes, een betaalautomaat of eventueel chipknip. Dus dat soort vormen van betalen, graag. Ik denk dat dat heel goed zou zijn. En hoe gaan jullie daarmee om? Hoe stimuleren jullie dat? Door bij klanten onder de aandacht te brengen. Klanten zijn dus de ondernemers. Dus op die manier stimuleren wij dat. De jeugd verlangt verschillende diensten van de bank. Ja, proberen te kijken of je hier een pincubus of zoiets dergelijks kunt neerzetten. En dan zal het wel fijn zijn voor de mensen die hier wonen. Nee, ik ben eigenlijk heel tevreden. Ja, pinautomaten, daar kunnen we heel veel neerzetten, maar voor mij zijn er eigenlijk genoeg en verder vind ik het eigenlijk allemaal prima. Er komt geen pinautomaat in de dorpen Kasterij en Blitterswijk. Ik denk dat je ongeveer aan investering zo'n €125.000 kwijt bent voor het apparaat en dan komt het gebouw er nog bij. En juist veiligheid is heel belangrijk. Dus dat wordt heel erg duur. En als u dan bedenkt dat er in sommige van onze geldautomaten net 10.000 opnames per jaar hebben, dan komt dat kun je ongeveer rekenen dat het ongeveer €3 per opname van de klant gaat kosten. En dat zijn toch wel erg hoge kosten voor een opname. De wens van de jeugd komt niet uit. De Rabobank plaatst geen nieuwe pinautomaten in dorpen zonder geldautomaat. Voorlopig zal er dus voor losse euro's moeten worden blijven gefietst. Koninginnedag is net voorbij. Half Venray reisde naar Eindhoven en de andere helft ging aan de Zuip in het centrum van Venray. Hebben de jongeren meer met de koningin of meer met de drank? Hallo jongens en meisjes, dames en heren. Het is laatst Koninginnedag geweest. Iedereen in Nederland kent de koningin wel. Maar viert iedereen ook Koninginnedag voor de koningin? Wij gaan vandaag de straat op om hierachter te komen. De vraag van vandaag is dus: vier jij Koninginnedag voor de koningin of voor de drank? Hallo. Het is Koninginnedag geweest afgelopen zaterdag. En ben jij het gaan vieren, Koninginnedag? Nee. Niet? Ik moest stage lopen. Mag ik vragen of jij met Koninginnedag iets gedaan hebt? Ja. Vierde jij Koninginnedag voor de koningin of voor de drank? Voor de drank. Voor de drank. Voor de koningin. Omdat ik nog niet mag drinken. Ik doe het niet voor de koningin, sorry. Voor de drank dan natuurlijk. Hè. Aan de dames natuurlijk, hè. Maar de koningin is ook een dame, hè? Ja, Op een oude fiets moet je het leren, zeggen ze wel eens. Veel bier? Ja. Hoeveel? Ik weet niet meer, het eindverhaal wist ik niet meer. Hoi, mag ik jullie wat vragen? God. Ik voor de alcohol. Weet je wel wie de koningin is? Ja. Hoe heet ze dan? Beatrix. Hoe? Beatrix. Mag ik jou wat vragen? Sorry, kan je je omdraaien? Want ik hoor het niet zo. Mag ik jullie wat vragen? Nee. Nee? Maar ik vroeg toch wat? Voor de koningin of voor de drank? Allebei een beetje. Ja? Ja. En de koningin, heb je daar dan iets mee? Nee, maar ja, zorgt wel voor een dikke party. Ja, heb jij met Koninginnedag, hè? Heb jij toen de Koninginnedag gevierd of niet? Nee, helemaal niet zelfs. Helemaal niet? Jawel, ik ben wel uitgegaan. Maar heb jij de Koninginnedag gevierd voor de koningin of voor de drank? Voor de alcohol of voor de koningin? Allebei een beetje wel. Hoi, mag ik jou iets vragen? Mag ik jou wat vragen? Vier jij Koninginnedag voor de koningin of voor de drank? Nou, ik drink niet. Oké, bedankt voor je antwoord. Om te laten zien dat wij jongeren niet alleen met onszelf bezig zijn, gaan de komende maanden verschillende jongens en meisjes gratis 5 producten bij de Plusmarkt uitzoeken. Deze spullen geven ze vervolgens aan iemand waarvan hij of zij denkt dat degene dat verdient. Siree, wat zijn de spelregels? We hebben inderdaad wat spelregels. De deelnemer moet tussen de 15 en de 25 jaar oud zijn. We moeten 5 producten uitkiezen en er mogen niet 5 dezelfde producten zijn. Ik ga nu op zoek naar de geschikte kandidaat. Hoi, wie ben je? Hoi, ik ben Leon en ik ben 17 jaar. Voor wie zou jij een pakket willen samenstellen? Nou, voor mijn oma zou ik dat wel leuk vinden. En waarom voor je oma? Ja, het is gewoon een hele lieve oma en ze doet zoveel voor ons en ik vind dat ze er wel verdient. You make me this, bring me up, bring me down. Play it sweet, make me move like a freak. Mr. Saxo beat makes me this, brings me up, brings me down. Play it sweet, makes me move like a
Hey, wat heb je gekocht? Nou, ik heb verse juderans gekocht, broodjes, douchecrème, chocoladeplakjes en merci. Hoi oma. Dag lieve. Nou, ik heb boodschappen gedaan bij Plus. Ja? Omdat ik vind dat je zoveel doet voor iedereen en de was. En ook voor de voetbalclub in Venray. En ja, dat heb ik dus gedaan. Kom, ga je mee? Ja. Dan gaan we lekker koffie drinken, hè? Ja. Zoals je ziet hebben we hier een gelukkige oma. Dus nu terug naar jou, Kelly. Dit was Spang voor deze maand. De volgende uitzending is op 2 juni. Als jij nog leuke ideeën hebt of voor of achter de camera wilt staan, dan kun je dat laten weten via Facebook of Twitter. Haaien! Laatst vertelde een vriendin van mij over de mobiel bankieren app. En ze had geld van mij geleend. En vervolgens staat ze met zijn mobieltje zo. En ik denk, wat doet ze nou? En daar had ze eigenlijk gelijk het geld over gemaakt. En toen dacht ik, hé, maar dat is handig. Dus ik heb hem gelijk gedownload. Ik vind het echt gek. Want het is gewoon net het moment dat je daaraan denkt. En dat het gewoon makkelijk is als je een keer niet een computer in de buurt hebt. Dus bijvoorbeeld in de stad of als je in de kroeg staat ergens. Nou, ik denk voornamelijk aan het einde van de maand dat je veel vaker even moet checken of het al gestort is. Hebben mijn ouders al geld gestort? Is de stuvio binnen? En aan het begin van de maand dan weet je wel dat het er staat.